Opeens begreep ik mijn moeder. Raadloos wakker worden naast je bed en dat daarna alles is veranderd. Mijn moeder lag alleen. Ik lag naast Tanja toen mijn hoofd opeens tot stilstand kwam. Ik werd wakker in een wankel lichaam. Alles wat zes uur eerder nog vanzelfsprekend leek het onbekommerd bewegen het onbekommerd reizen een podium oplopen en dan midden in het licht kijken en alles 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 durven omdat alles het altijd doet dat is weg ik sta hier met mijn handen op het spreekgestoelte want ik weet nu dat lichamen kunnen vallen dat bloed ophoudt met stromen dat een mond zomaar stopt met praten terwijl het niets liever wil wie ooit radeloos naar zijn geliefde heeft gekeken en wie ooit de eigen mond heeft zien hangen, die weet het en die voelt het. Niets is vanzelfsprekend. En zo kijk ik naar oude foto's van mijn moeder. Ze draagt een leuke jurk. Ze hangt tegen een vriendin aan en ze lacht. Ik was nog niet geboren. Ik weet niet of dat iets met elkaar te maken heeft. Ik kijk ontroerd naar onbekommerd leven. Ik zie om mij heen de mensen bewegen zoals ik zelf bewoog. Iedereen loopt. Alsof hij ergens naartoe gaat. Ik loop anders. Leven nu is: loop op een koord, niet naar beneden kijken, recht vooruit en hopen dat het goed komt.